Lieve mensen, welkom terug bij een nieuwe video. En zoals jullie al weten, FIFA 23 is uit, eindelijk. En vandaar dus ook de allereerste video van FIFA 23 op dit kanaal. Kan ook niet anders zijn dan een pack opening. Lang niet gek. Ik zie hier Haaland staan, Lewandowski, Mané. Die gaan we even packen. Dus let's go. Kijk eens aan, hier staan ze. 11 packjes staan klaar om geopend te worden. En het zijn niet zomaar pakketjes, want het zijn namelijk allemaal spelerspakketjes. Dus we krijgen geen contracten, we krijgen niks van al die andere rotzooi. We krijgen alleen maar spelers. En ja, dan is het garantie voor succes, moet ik zeggen. Even om het ongeluk weg te werken. Klein previewpakje, dan weten we dat die slecht gaat. En dan vervolgens kunnen we bij de echte packjes echt aan de gang gaan. Hey, wat zie ik? Een previewpakje met Courtois erin. Oh, waar zie ik? Waar zie ik, maat? Ik dacht previewpakje zou en ik zijn. De 7,5k-pack, de allereerste pack van deze packopening. En meteen krijgen we Courtois. Heerlijk, zeg. Nee, ik heb niet genoeg munten. Oh. Nou ja, dan gaan we dadelijk met even een spelletje verkopen. Want Courtois is zeker meer waard dan 7,5k. Heerlijk, meteen beginnen met Courtois in deze packopening. Dat belooft heel veel goeds. Kijk eens aan, we hebben wat spelletjes verkocht. En we hebben nu dus 7,5k om Thibaut Courtois even binnen te halen. Want ja, alleen als een quick sell is 10k, dus dat is echt al genoeg. Even kijken hoe duur die is. Oeh, 50k, kom maar door. Heerlijk hoor, boys. En weet je wat, we doen gewoon nog een previewpakje. Het zou wel zijn. Nee, ik helaas niet. Volgens mij niet. Tenminste, wat ik ervan kan zien is... Rafinha, dank u schön. Dank u schön. Die wou ik heel graag hebben in mijn team. Oh mijn god, Rafinha. Dit is heerlijk, zeg. En die is ook zeker meer waard dan 7,5k. Ja, ik heb weer... Nu heb ik weer 1k. Ik moet de spelers gaan verkopen. Kijk, Rafinha is ook gewoon 35k. Die previewpakjes, die zijn heerlijk, gast. Hoppatee, en verkocht. En even gewoon in twee simpele previewpakjes 63k. Meer zelfs 100k winst. Lang niet gek. Kom maar door, Rafinha. Pakketje kopen. Oh, jazeker. Dank u, schön. En dan komt Rafinhaatje lekker in het clubje. Het zal toch niet? 3 keer op rij. 3 keer een scheepsrecht. 3 keer op rij een previewpakje. Het zal toch niet? Nee, volgens mij niet. Italiaans... Nou, Immobile, wat is de met die previewpakjes? Ik kan er niet eens meer van praten, joh. Die previewpakjes, gast. Ja, Immobile is ook meer dan 7,5k, dat weet ik zeker. Prijs vergelijken. 12k. Kom maar door. Wat is de, ik pack gewoon 3 keer een zieke speler met een previewpakje. Dat is niet normaal. Nou, ik heb nog 11 packjes klaarstaan, maar we gaan iedere keer gewoon de previewpakjes doen. Dit is gewoon een, alleen maar previewpakjes in deze packopening. Het zou wel zijn. Nee, helaas. Nou houdt het op. Het is mooi geweest. Nou, nu kunnen we eindelijk door naar de normale packjes. Ik had niet verwacht dat ik zo lang zou doorgaan met de previewpakjes. Dus beginnen we maar even ook met het simpele packje. Kijk, we hebben hier 2 75+ spelers. Ja, hier krijg je niks uit, joh. Hier krijg je niks uit, man. Een of andere Marokkaan en die heet Hakim Ziyech. Nou, dat is een aardig spelertje. Voor een 75+ pack? Ik weet niet waar het vanavond heen gaat, maar dit wordt heel leuk. Dat weet ik wel. Nog eentje dan. Het zou toch niet. Het zal toch niet. Volgens mij herken ik een... Oh! Nou, Martial is ook nog niet verkeerd, hoor. Maar ik heb een betere spits, daar niet van. Volgens mij moet je links onderin kijken naar de lampjes. Die gaan dan aan als je een goede speler krijgt. Geen lampjes zie ik, dus dan is het een matige speler. Het is Lobotka. Probeer eerst een beetje de mindere packs weg te werken. Zoals deze, ja, dat is een Nederlander op nummer 10 positie en dat is Berghuis. Ik moet zeggen, voor de slechte packs heb ik nog steeds gewoon prima spelers. Dit is ook een matig packje. En dan krijgen we dadelijk wel echt hele goede spelers namelijk. En dat... Oh, wat is dit dan? Oh, wat is dit dan? Big boy Romelu Lukaku met een derde been. Kom maar door, hoor. In een simpel packje. Ja, ik weet niet of ik er blij mee moet zijn, want ik weet niet hoeveel die waard is. Ik moet zeggen, in een heel simpel packje waar volgens mij maar 1 zeldzame in zit. Gewoon Romelu Lukaku. Ja, 1 zeldzame. Echt niet normaal. Hoe krijg ik het voor elkaar? En hij is tradable. Heerlijk.
moet je nagaan, hè. Wij hebben hier nog een 50k-pack en een 100k-pack staan. Dus, oh, ik voel die Haaland gewoon. Dit is een top Electro Spears pakket. Je kan iets leuks in zitten. Maar het is het niet. Isco. Ook helemaal afgezwakt, zeg. Kom maar door. 6 glimmende, 6 gouden en helaas niks leuks. Maar ja, we mogen ook niet echt heel veel klagen, want we hebben natuurlijk al wat aardige spelers binnengekregen. Nou, deze dan nog en daarna gaan we echt door naar het grote werk. Even die 50k-pack en die 100k-pack er doorheen jansen. Tapsoba. Ja, dat is 3 keer niks. Oké, dan gaan we dan het echte grote werk. Ik moet zeggen, ik mag al niet klagen. Want met de preview packs die we überhaupt hebben gehad en alle andere packs, ik mag zeker niet klagen. Maar ik verwacht hier toch wel iets leuks in te zitten. Ik verwacht hier wel een goede speler in. Minimaal die 100k-pack, maar laten we eerst die 50k-pack maar gewoon openen. Geef mij een heerlijk speler. Het is een Italiaan, dat is meestal niet zo heel goed. En dan is het Bonucci, ja, 54 pace, ja. Ja, daar hebben we niet veel aan. Daar hebben we helemaal niks aan. Nou ja, helaas, dan moeten we maar zien. Bentancourt, Borre en Medina allemaal quickcellen. In het begin van FIFA is dat ook echt gewoon nog loten. Want ja, je wil geen spelers, vooral een 83 plus, niet voor 0 coins verkopen. De allerlaatste pack van deze packopening. Een 100k-pack. 84 plus minimaal. Gaan we iets speciaals doen? Kleine nosepack. Waarom niet? Kleine nosepack. Zou het nog werken? Is het nog meta? Is het nog een beetje meta? Ik zie wel lampjes daar. Ik zie een duizer. Een kam. Dat is mulig. Qua rating is het oké. Maar ja, qua speler is het natuurlijk 3 keer niks. Oeh, ik wou zeggen een informpje. Maar ja, dan zie je een Banku. Ja, ik heb geen Banku nodig. Carvajal hebben we nog. Henderson, Firmino. Ja, niet echt bruikbare spelers. Wel bruikbare spelers voor een SBC bijvoorbeeld. Maar verder is het... Malaysia, oké. Verder is het niet zo best. Maar we mogen niet klagen. De preview packjes zijn al genoeg geweest eigenlijk. Ik kon eigenlijk al begin van de pack opening kon ik eigenlijk al stoppen. Want wat we daar hadden gepackt, dat is niet normaal. Even een snelle team update. Dit is hoe het team er nu dus uitziet. We hebben dus Rafinha toegevoegd aan de selectie die we zojuist hebben gepackt. We hebben Valverde nog een andere keer gepackt. En we hebben Carrasco van het geld van Courtois toegevoegd aan het team. En dan hebben we nu dus dit team hier staan. Een aardig beginnersteampje moet ik zeggen. Ik heb nu dus nog 50k los staan. Dus laat maar weten wie ik van die 50k moet halen in de reacties. En dan zie ik jullie allemaal weer terug bij een volgende video. Vergeet zeker niet te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie allemaal weer terug bij de volgende video. Ciao!